Zien zelfs alle mensen hebben spijt van iets tijdens hun leven. Van iets wat ze gezegd of gedaan hebben. Ze wensen dat zij hun tijd opnieuw konden hebben om de dingen recht te zetten. Spijtig kan ook zijn een mens die lijken om lessen nooit te leren. Ze maken dezelfde fouten keer op keer. Sommigen zijn regelmatig laat op hun werk of laat voor een afspraak. Anderen kunnen hun mond gewoon niet houden. Met het resultaat, ze maken ruzie met iedereen. Nog anderen verspillen veel tijd, verwaarlozen hun talenten, ze bereiken niet wat ze konden in het leven. Ze zouden allemaal beter terugkijken op hun leven en nadenken. Ze zouden beter van het verleden leren. En dat is de titel van de boodschap van morgen. Leren van het verleden. Met de bedoeling om de fouten van anderen en onze eigen fouten van vroeger te vermijden. Ik lees even een citatie van een Spaanse dichter en filosoof, George Santayana, van de 19e en 20e eeuw. Nu, hij heeft geschreven in een van zijn werken: zij die het verleden niet kunnen herinneren, zijn gedoemd om het te herhalen. Trekken geen lessen, dus ze gaan zelf de fouten maken. Nu, die citatie werd een beetje aangepast door de voormalige Britse premier Winston Churchill in 1948. Hij zei in een toespraak: zij die niet leren van de geschiedenis, zijn gedoemd deze te herhalen. Keer op keer, zelfde fouten, niet leren. Nu in 1 Korinthe 10, vers 1 tot en met 13, benadrukt de apostel Paulus dat de Korintiërs van het verleden moeten leren. Hij begint met de woorden in hoofdstuk 10, vers 1. Ik wil niet, broeders, dat u er geen weet van hebt, dat onze vaderen allen onder de wolk waren. En hij geeft een lijst van hun privileges en zegeningen. En ja, ze hebben het bij een wijze van spreken kwijtgespeeld. Maar hij wil echt opdringen aan een leer van de geschiedenis, leer van de fouten van anderen. En Paulus bevestigt hier het gezag van de Bijbel. Hoezo? Wel, hij maakt referenties en verwijzingen vanuit de Bijbel, van het Oude Testament. De Bijbel die ze toen hadden. Het Nieuwe Testament was nog niet compleet in die tijd. Maar Paulus bevestigt dat de Bijbel gezag heeft. En dus dit is een les, zeg maar, over de geschiedenis, een oproep om te leren vanuit de dingen van de verleden tijd. We mogen natuurlijk nooit het uit de context halen, het bredere boek. Dit hoort allemaal bij hoofdstuk 8, 9, 10 en begin van 11. Een stukje waarin Paulus een oproep doet. Nu, ik heb verschillende keer vermeld in de afgelopen maanden. Hoofdstuk 7 is een beetje een keerpunt in deze brief. In hoofdstuk 1 tot en met 6 waarschuwt Paulus tegen bepaalde problemen onder de Korintiërs waarvan hij gehoord had. Verdeeldheid, immoraliteit, partijschap, een verkeerde houding tegenover de verkondiging van Gods woord enzovoort. Vanaf hoofdstuk 7 begint hij zaken te behandelen waarover de Korintiërs zelf een vraag aan hem gesteld hebben. Ze hadden een brief naar hem gestuurd. En dus in hoofdstuk 7 merken wij dat keerpunt.
En hij behandelt vragen in verband met het huwelijk en wat het betekent ook om vrijgezel te zijn, wat dat inhoudt. Vanaf hoofdstuk 8 is hij bezig met de vraag over afgoderij in het algemeen. En om een beetje achtergrond hier te geven, lees ik gewoon een gedeelte uit de herziene statenvertaling studiebijbel om ook een beetje de situatie te schetsen. Konden de Korintiërs offervlees eten of niet? Nu, toen we bezig waren in hoofdstuk 8 heb ik verteld, het lijkt alsof dat niet direct iets tot ons te zeggen heeft. We denken niet direct aan afgoden, aan vlees dat opgeofferd werd aan een afgod. Maar de sleutel hier en het belangrijkste punt is om de principes daarachter uit te halen en daarvan te leren. Paulus wil het duidelijk maken, de Korintiërs, ze moeten rekening houden met anderen, aan anderen denken. Nu, ik lees even dit gedeelte voor, het is uit de studiebijbel van de herziene statenvertaling. Offervlees voor afgoden, omdat in heidense tempels stukken van dieren geofferd werden aan de afgoden, hadden de tempels vaak ook de functie van slagerij en eetzaal. Soms werden maaltijden voor ambtsgilden, clubs en ook privé-diners gehouden in een eetzaal in de tempel. Vlees uit de tempel werd vaak verkocht aan het volk op de markt. Hoofdstuk 8 van 1 Korinthe geeft duidelijke richtlijnen voor het gebruik van dergelijke voedsel. Paulus dringt er eerst bij de Korintiërs op aan om niet te gaan eten in heidense tempels. Hoofdstuk 8 vers 10. Omdat dit een zwakkere broeder of zuster tot schade zou kunnen zijn. Uitgelegd in hoofdstuk 8. Hij verstevigt deze raad in hoofdstuk 10 vers 1 tot en met 22 en daar zijn we beland vandaag. En dat leidt tot een conclusie. 1 Korinthe 10 vers 31, ja we zijn nog niet daar, maar dat komt nog zo de Heere wil. Zijn conclusie, twee conclusies in feite. Alles wat je doet, eten of drinken, doe het tot de eer van God. Dat is van toepassing op het ganse leven. Dat moet het doel zijn van de christenen. In zijn of haar privéleven, gezinsleven, vrije tijd, werk, wat dan ook. Leven tot de eer van God. En dan, hoofdstuk 11 vers 1, ja we zijn nog niet daar, dat komt zo de Heere wil, later in deze reeks. Hij geeft een oproep, volg mij zoals ik Christus volg. Paulus, hij toont daar geen arrogantie. Hij beseft dat hij oprecht was in zijn eigen hart. Hij volgt Christus met alles wat hij had. Ja, en die man had zijn fouten natuurlijk, wie niet? Maar hij was oprecht en dus hij kon die oproep geven. Volg mij zoals ik Christus volg. Dat is zijn conclusie van dit gans gedeelte, hoofdstuk 8 tot hoofdstuk 11 en begin van hoofdstuk 11. Dan verder begint hij over de plaats van de vrouw in de gemeente. Dat is een ander onderwerp ook voor de toekomst, zo de Heere wil. Hier in dit klein gedeelte, Paulus, hij wil zijn punten echt duidelijk maken en dat tot hen laten doordringen en hij gebruikt de geschiedenis. Broeders, zusters, Korintiërs, leer de lessen vanuit de geschiedenis. Hij gebruikt 2 keer hier het woord voorbeelden. Voorbeelden. En nu ben ik even mijn plaats kwijt. Je hebt 1 in... geef me even 10 seconden. En mijn voorbeelden voor ons.
Vers 11, al deze dingen nu zijn hen overkomen als voorbeelden. Voor wie? Voor de Israëlieten in de tijden van Mozes. Wel jawel, maar ook voor ons. Nu, daarmee bedoelt hij in de eerste eeuw de Korintiërs. Maar ook bij uitbreiding aan alle christenen, in alle plaatsen, in alle generaties. Dus ook in de Panne in 2023. Voor ons. Voorbeelden. Ja, vers 6 is staan er. Deze dingen zijn gebeurd als voorbeelden voor ons. Dat wij niet zouden verlangen naar kwade dingen. Dus hij legt hier een nadruk op slechte voorbeelden te vermijden. En dat hoort ook bij het te leren. Iets zien en beseffen, zo moet dat niet. Ja, zo moet dat niet. Wel, wat dan? Wat mag niet, wat moet niet? Wel, hij noemt 4 dingen. En ik kom straks terug naar die 3 dingen, maar eerst van al legt hij uit welke voorrechten ze hadden. Alle voorrechten. Misschien gemakkelijkste manier, ik lees het gewoon even voor hoofdstuk 10, de eerste 6 versen. Zeg, ik wil niet, broeders, dat u er geen weet van hebt, dus met andere woorden, dat jullie op de hoogte zijn. Onze vaderen, als u even nadenkt, klinkt dat misschien een beetje vreemd, maar die waren Israëlieten en wij Korintiërs, wij zijn heidenen. Onze vaderen. Maar Paulus heeft het over de familie van de gemeenschap, de familie van de gelovigen. Onze wortels van onze geloof zijn terug te vinden in het Oude Testament, in het volk Israël. De Bijbel is een eenheid. God heeft 1 verlossingsplan. Er zijn 2 testamenten in de Bijbel, dat weten we, een Oude Testament en een Nieuw Testament. Nou, dit is 1 lijn die door de Bijbel loopt, Gods verlossingsplan. Dus we zijn absoluut correct als we gelovige Israëlieten vooral als onze vaders noemen. Zelfs de heidense Korintiërs. En wij ook vanuit de heidenen onze vaderen. Zij waren allen onder de wolk, bescherming van de Heere, alleen door de zee gegaan, de zee dat gesplitst, gescheiden werd door de kracht van de Heere. Allen in die zin in Mozes gedoopt, in de wolk en in de zee. En allen hebben hetzelfde geestelijke voedsel gegeten hebben. En allen dezelfde geestelijke drank gedronken hebben. En het gaat om hoofdzakelijk figuurlijke, geestelijke zaken hier. Zij dronken namelijk uit een geestelijke rots die hem volgde en die rots was Christus. Nu ter verklaring wordt soms de Heere genoemd een rots in het Oude Testament. In verschillende psalmen, de rots van ons heil. Deuteronomium 32 zijn er verschillende voorbeelden van de dagen van Mozes, de rots van ons heil. Maar, en nu komt het maar. Ondanks al die voorrechten, ondanks al die zegeningen, ondanks al die gelegenheden, zijn de dingen mislukt. Maar in de meesten van hen, vers 5, heeft God geen welgevallen gehad. Dat is erg genoeg op zichzelf, maar want ze zijn neergeveld in de woestijn. Ja, ze hebben het beloofde land niet bereikt, om het in de taal van het Oude Testament te zeggen. Maar God was niet blij met hen. Ze hebben gezondigd, ze hebben niet naar hem geluisterd, hem niet serieus genomen. En is de mens zoveel veranderd? Ja.
Prijs de Heer. Er zijn wel miljoenen mensen op deze aardbol die wel naar de Heer luisteren, die zijn woord serieus nemen en ze leven het en ze verkondigen. En mensen zien dat ze serieus. Maar ja, er zijn een heleboel die dat niet doen en zo niet zijn. Ja. Paulus dan, hij komt met deze oproep. Korintiërs, jullie hebben ook zegeningen, jullie hebben voorrechten en jullie zijn echt getalenteerd op veel vlakken. Maar doe het niet zoals zij het deden in de dagen van Mozes. Leer de lessen van het verleden. En wat moesten ze dan vermijden? Wel, in vers 7, afgoderij. Er wordt geen afgodendienaar zoals sommigen van hen, zoals geschreven staat, het volk ging zitten om te eten en te drinken en ze stonden op om te feesten. Dat is een verwijzing naar Exodus hoofdstuk 32, het maken van de gouden kalf. We kennen die tekst, die verhaal een beetje. Mozes moest de berg op, de 10 geboden, de 2 stenen tafels krijgen van de Heer. Wat gebeurde onder het volk in de tijd dat hij weg was? Ja, afgoderij. Ja. Dus wat wil Paulus zeggen tot de Korintiërs, broeders, dus volg hun voorbeeld niet. Jullie zijn gevaarlijk bezig nu al. Naar al die feesten te gaan in de grote tempels eigenlijk in Korinthe van Aphrodite, Griekse afgodin. Doe het niet, afgoderij. Nu, wat is afgoderij ten diepste? Wel, gewoon iets in de plaats van de Heere stellen. Wat is het belangrijkste in uw leven? Ik weet niet wat het antwoord op die vraag is voor u. De Heere weet het. U moet het weten. Maar dat iets of die iemand, dat is uw God. Zo is dat in het leven. Wat is het belangrijkste in uw leven? Wat heeft de allereerste plaats? Wel, als het niet de Heer is, dan is het iets of iemand anders. Logisch. En dat wordt beschreven als afgoderij. De Heer wil dat wij hem in alles de eerste plaats geven. Natuurlijk, dat wil niet zeggen dat we geen aandacht hebben voor andere mensen en andere dingen. Natuurlijk niet. Maar wat is het belangrijkste, het allerbelangrijkste? De Heere. Afgoderij. Paulus riep de Korintiërs op. Vermijd het volk dat voorbeeld van Israël niet. Dan gaan we tot vers 8. Nog een verbod. Seksuele immoraliteit. Nu hier verwijst Paulus naar Numeri. Hoofdstuk 25 en de eerste 9 vers. Hij schrijft hier in vers 8. En laten we geen hoererij bedrijven, zoals sommigen van hen hoererij bedrijven hebben. En op 1 dag vielen er 23.000. Nu als u nummer 25 zou openen, ziet u er staat 24.000 daar. Dat betekent niet dat er feiten zijn in de Bijbel of tegenspraken. Het betekent gewoon die cijfers zijn maar schattingen. Misschien was 23.500 en Paulus heeft het een beetje naar beneden afgerond en Mozes heeft het een beetje omhoog afgerond. Dat kan, dat is een mogelijke verklaring. Maar er zijn geen feiten in Gods woord. Dat is maar een schatting. Zeg maar gewoon, een massavolk is daardoor gestorven. Zij hebben hoererij gepleegd met de dochters van Moab. Dat lezen wij in Numeri 25. Was de Heere daarmee blij? Absoluut niet. Zien we van de cijfers. Zij vonden dat misschien grappig. Amusement, plezier. Ja, de Heere was absoluut niet onder de indruk en de gevolgen waren erg.
Dus afgoderij, seksuele immoraliteit, vermijd die dingen. Dan een derde ding om te vermijden, leren van het verleden. Het verzoeken van Christus. Vers 9. Laten we Christus niet verzoeken, zoals ook sommigen van hen verzocht hebben en door de slangen omgekomen zijn. Sommigen van hen in de dagen van Mozes, en zij hebben Christus verzocht. Dat is ook een herinnering voor ons, de Heere Jezus. Hij was en is aanwezig in het Oude Testament door de ganse Bijbel heen. De Bijbel, het is een boek over Jezus Christus. Als u in het Oude Testament leest, zoek naar de Heere Jezus. Al de offers en de offerandes, moeilijk te lezen soms in het Oude Testament, die zijn een verwijzing naar Christus, wat hij voor ons aan het kruis gedaan heeft. En ze hebben Christus verzocht. Hoezo? Wel, ja, door hun zonde. We hebben uit Numeri 21 ook voorgelezen van, dat is een verwijzing daarna hier. Er kwamen giftige slangen. Waarom? De Heere was boos op hun zonde. Maar hij gaf ook een uitweg, een oplossing. Er moest een slang op een stok gezet hebben en wie zou naar die slang kijken, die zou genezen worden. Wie wil nu in onze tijd, in 2023, vrijkomen van de zonde, die mag ook naar Christus kijken, de gekruisigde. En die mag bevrijd worden van zijn of haar zonden. Kent u de Heere Jezus als uw persoonlijke Heere en heiland? Nou, is er iemand hier, ja, u bent niet zeker. Zeg ik het zo vaak, vraag de Heere om zekerheid. Het is belangrijk om het te weten. Als het antwoord nee is, dan geef ik u echt de oproep. Kom tot hem vandaag, beleid uw zonden. Vraag hem om in uw leven te komen, om uw zonden te vergeven. Om u te veranderen van binnenuit. De Heer is goed, hij zorgt voor een oplossing. Zo groot en kwaad en machtig als de zonde is zijn genade sterker en machtiger en groter. Maar het volk, ze hebben Christus verzocht in de dagen van Mozes en Paulus. Hij roept de Korintiërs op, volg dat voorbeeld ook niet. En dan nog iets. Iets heel gewoons, want ja, we doen het zo gemakkelijk, maar Paulus, hij wil ook hier zeggen, doe dat niet, mopperen. Mopperen. Vers 10. En moor niet, zoals ook sommigen van hen gemoord hebben en omgekomen zijn door de verderven. Nu, als je het verhaal, de geschiedenis over de woestijnreis leest in Exodus en in Numeri, het wordt verder gezet in Numeri, Leviticus is een beetje tussen, een soort sandwich, maar in Leviticus heb je al de regeling voor de priesters en de offers en de offerandes, maar de geschiedenis gaat verder in het boek Numeri. En in de woestijn kwam het volk heel snel tot, jawel, mopperen. Mozes, waarom dit? Mozes, waarom dat? Waarom heb je ons uit Egypte geleid? En we hadden het zo... Ja, come on. Jullie waren in de slavernij. Misbruikt door de machtige farao. Nu hebben ze een romantisch idee. Oh, we hadden het zo goed. Ja, het is geen wonder dat Mozes viel op zijn gezicht en gebruikt soms echt heftige taal tegen de Heere. Heere, wat heb je mij nu aangedaan? Dit volk komt steeds tot mij met hun mopperen. Oh, ik ga dood van.
is daar in de psychiatrie beland hebben. Ja, ze zoiets had in hun dagen, maar je weet wat ik bedoel. Nu, wij weten ook, het is veel aangenamer te leven en werken met iemand die bekend is voor hun dankbaarheid dan van hun mopperen. Er zijn genoeg mensen die mopperen in deze wereld. En zie, de Israëlieten, ze deden het ook. En door die ganse geschiedenis kun je dat lezen. Ik heb een paar referenties opgezocht voor mensen die notities willen nemen. Exodus 16 vers 2 of Exodus 17 vers, Numeri 14 vers 36. Er zijn andere voorbeelden. Maar iemand die altijd moppert, iemand die altijd zo pessimistisch is. En een verkeerd beeld op de werkelijkheid. Zij dachten dat zij het zo goed hadden in Egypte. Zij waren in de slavernij, misbruikt, slaafarbeid. En nu zeggen ze, Mozes, waarom heb je ons Ja, wij kunnen lachen. Misschien konden de Korintiërs lachen. Maar wat een vertekend beeld krijgt iemand op de werkelijkheid. Iemand die zo gefocust is, we hadden het zo goed. Probeer dat idee soms uit iemands hoofd te krijgen, als ze echt daarop gefocust zijn. Wel, mopperen. Wel, afgoderij, seksuele moraliteit, verzoeken van mopperen. Vermijd die dingen, broeders en zusters. Nu, Paulus heeft ook voor ons een mooi voorbeeld gegeven. Hij gebruikt het boek. Hij gebruikt de Bijbel, het Oude Testament. Gods boek. Dat is een les voor ons. Laat ons ook naar de Bijbel gaan. Waarom? Daarin vinden wij de bron van Gods wijsheid. De bron van Gods waarheid. De bron van Gods wegen. In onze eredienst, wat is de bedoeling? Waarom komen wij samen eigenlijk? Wel, wij zingen het woord van God. Het is de bedoeling dat we liederen zingen die op het woord van God gebaseerd zijn, die in overeenstemming zijn met de leer van de Bijbel. Wij bidden het woord, wij bidden gebeden die in overeenstemming zijn met de geest van de Bijbel. De gebeden die de gelovigen gebeden zijn. Het is niet slecht, leren een paar gebeden vanuit de Bijbel van buiten. Onze Vader, dat kennen wij misschien van buiten, dat is een goed begin. Er zijn anderen ook. Pak iets uit Nehemia 9, Nehemia in gebed, of Daniel hoofdstuk 9. Hanna, in 1 Samuel 1 en 2 prachtige gebeden. Het is niet mis dat dan in je hersen te krijgen en zelf te bidden. We bidden het woord, we lezen het woord. Gods woord gaat open. Het lezen van de schrift, dat is het zuiverste gedeelte van onze eredienst. Dat kan niet anders, dat is puur en zuiver Gods woord. We prediken het woord. We proberen ervoor te zorgen, alles wat verteld wordt van de preek, dat het op Gods woord gebaseerd is. En is de bedoeling dat wij het woord spreken onder elkaar, om elkaar te steunen en bemoedigen. En dan in het dagelijks leven, luisteren naar het woord. Mediteer over het woord. Volg het woord. De Heere bedoelt het goed voor zijn kinderen, hij denkt daaraan. De versen 11 tot en met 13 schrijft Paulus over de verzoeking waarin ze stonden. Hij wil dat zij de lessen van het verleden uittrekken. Al deze dingen nu zijn hun overkomen als voorbeelden voor ons. Voorbeelden om te vermijden, wel te verstaan. En ze zijn beschreven tot waarschuwing voor ons over wie het einde der eeuwen gekomen is.
Het einde der eeuwen, wel de laatste dagen, die periode dat begint met de eerste komst van Christus. De Korintiërs leefden daarin, wij leven daarin. De Heer kan op elk moment terugkeren. Belangrijk dat wij daarvoor klaar zijn. Belangrijk ook dat wij klaar zijn om te sterven. Dat kan ook op elk ogenblik gebeuren. Maar de Heer zorgt voor zijn volk. Hij geeft hier een oplossing. Paulus wil hen waarschuwen. Vers 12. Daarom wie denkt te staan, laat hij oppassen dat hij niet valt. Meer dan een menselijke verzoeking is u niet overkomen. En God is getrouw, hij zal niet toelaten dat u verzocht wordt boven wat u aankunt. Maar hij zal met de verzoeking ook de uitkomst geven om dit te kunnen doorstaan. De Heere is goed, zij geeft zijn kinderen wat ze nodig hebben. Laat ons de lessen van de geschiedenis leren, vanuit Gods woord. Dat wij echt geworteld mogen zijn in de tegenwoordige tijd. Dat wij een zin van het leven weten. Dat wij de Heere mogen verheerlijken en van hem genieten tot in alle eeuwigheid. Dat wij ook op onze toekomstige hoop mogen focussen. Wel, de Heere helpen ons om dit schriftgedeelte tot ons hart te laten spreken. Laat ons bidden. Heere, we danken u voor dit gedeelte vanuit uw woord. Al de waarheid die daarin staat. Help ons, o Heere, om ook van het verleden te leren, van de geschiedenis. Goede voorbeelden te volgen, slechte voorbeelden te vermijden. Heere, versterk ons in de verzoeking. Bewaar ons van de boze. Geef ons een hart dat oprecht voor uw aangezicht en voor het aangezicht van de wereld wil wandelen. Heere, zijn er in ons midden van morgen vreemdelingen tegenover uw genade. O Heere, raak die zielen aan, dat ze tot u mogen komen en vertrouwen op u stellen. Deze dag een dag van de redding mag zijn. Wij vragen al deze dingen om Jezus wil en uit genade. Amen.